iedereen, welkom terug. Het verhaal van vandaag begint op de slagvelden waar dat we samen met de Nederlanden, we waren toen nog één land, en samen met de Engelsen vochten tegen de Spaanse overheersing. En wat bleek, dat wij als Vlaamse soldaten veel moediger waren dan de Engelsen. Je zou zeggen, ja, dat is redelijk normaal, maar dat was vooral jenever. De Engelsen noemen dat ook die drank Dutch Courage. Nu, zij begonnen dat natuurlijk ook wel te drinken en het woordje jenever werd verengeld naar Genever. En waarschijnlijk ooit om snel te bestellen aan de bar werd het afgekort naar gin. We gaan een cocktail maken met gin, meest voor de hand liggende en perfect mogelijk een gin en tonic. Maar we gaan iets anders doen. Wat gaan we eigenlijk doen? We gaan werken met onze London Dry Bio Gin. London Dry wil zeggen dat ik dat compleet distilleer tot de laatste druppel alcohol en enkel en alleen met echte kruiden. Dus geen aroma's toegevoegd, geen smaakstoffen, enkel en alleen echte kruiden. Al die kruiden zijn natuurlijk ook bio. Het is een heel makkelijk cocktailtje. We hebben een glas nodig. Het is eigenlijk even makkelijk als een gin en tonic. Veel, hè? 5 centiliter van onze bio gin. Dat gaan we een keer afwerken met Bionina, ook een biodrankje, lemon. Een beetje een link naar een gin genie voor mensen die dat nog kennen van vroeger. Heel simpel, afwerking, zeste van een citroentje. En dat is het. Zo simpel, wij noemen het Ginina. Zo simpel als een gin en tonic, maar toch iets helemaal anders. Santé en tot de volgende keer.